Paide. Mine Namariofa. En dit is Pangtori. We gaan de volgende woorden toevoegen aan onze vocabulaire, ofwel onze woordenschat. Ik noem de woorden op. Zeg jij ze dan na? Let hierbij goed op de uitspraak. Krapdagu, sneki, lesimang, asau, alata, kakalaka, krakung, tingforu. Hier zijn enkele tips als het gaat om de uitspraak van Surinaamse woorden. Wanneer je kijkt naar de woorden lesimang, krakung, dan hoor je aan het eind een NG-klank. Het wordt niet geschreven, maar je hoort hem wel. En dit is vergelijkbaar met Nederlandse woorden zoals lang, bang, eng. Je moet hem gewoon uitspreken. Dat zie je dan weer in tegenstelling niet in het woord tingforu. Daar zie je wel duidelijk de NG-klank in het begin. Wanneer het komt tot de uitspraak van korte klinkers en lange klinkers, dan is het gewoon van belang om het te leren. Daarom zijn dit soort oefeningen heel erg goed. Want je leert hoe je een woord uitspreekt en hoe je het moet lezen. Net als hoe je dat op de basisschool en de middelbare school hebt moeten doen met de Nederlandse taal of andere talen. Je moet de woorden gewoon leren. Maar oefening baart kunst. Dus blijf vooral oefenen. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang-tongen te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.